Welkom bij Omexis, waar we niet polariseren. Oh, we verbinden. Oh, we verbinden. Oh, we verbinden. Welkom dames en heren bij weer een nieuwe aflevering van Omexist, waar we niet polariseren maar verbinden. We zitten hier vandaag met een bijzondere gast. Welkom Astro Beats. Thanks, man. Hoe gaat het met je? Dope. Ja, goed, man. Dope om niet te zijn, man. Ja, goed dat je er bent, goed dat je er bent. Ja, toch? Laten we er gelijk diep induiken. Let's go. Ik heb jou eigenlijk ontmoet op social media. Ja, klopt. Ik heb je nu denk ik een jaar of 10 op Facebook en uiteindelijk niet heel veel opgelet. Een beetje hier en daar wat voorbij zien komen. Ja. De laatste jaren ongeveer heb ik je echt actief gevolgd op Threads. Mhm. En ik vond het heel bijzonder eigenlijk hoe jij in het leven staat. Oké. Dus in ieder geval wat je laat zien, hè. Ja. Wat ik van jou zie is dat je heel erg cultureel ingesteld bent. Zeker. Je houdt heel erg van muziek. Je Ja. maakt ook muziek. Zeker. Je bent een producer. Ja. Je houdt je ook heel erg bezig met het gesprek rondom cultuur, rondom Zeker. muziek. Ja, dat zijn wel echt dingen waar ik vaak Ja, over. ja. Laten we maar gelijk beginnen. Waar komt die betrokkenheid ook echt bij jou vandaan? Betrokkenheid binnen muziek bedoel je? Ja, de betrokkenheid dus rondom puur muziek maken, maar ook de cultuur eromheen, de gesprekken die worden gevoerd. Hoe kijkt men naar bijvoorbeeld racisme binnen de industrie of Ja. andere zaken die jou ja, waar jij over spreekt, waar jij je Ja. ervaringen over deelt. Ja. Waar dat allemaal vandaan komt, ik denk dat het toch wel grotendeels uit mijn opvoeding komt. Oké. Ik ben sowieso altijd heel erg muzikaal opgevoed. Oké. Ik had ooms die muziek maakten, neven die muziek maakten. Dan was het echt Ah. van, weet je, Surinaamse bands tot Juist. reggae, tot gewoon mensen die bijvoorbeeld basgitaar speelden of Ja. en later kwam daar ook rap bij, weet je. Ja, laten we daar even gelijk diep in duiken. Dus Ja. wat zijn de invloeden van huis uit die je hebt gekregen qua muziek? Soul, Surinaamse muziek en dan echt alles. Reggae, Oké. house ook, Oké. pop. Eigenlijk, ja, weet je, alles wat we zeg maar vandaag samenbrengen in dit hele culturele plaatje, zeg maar. Juist. Dat heb ik eigenlijk allemaal wel meegekregen vanuit huis. Oké. En waar is bij jou dan op een gegeven moment de liefde voor de muziek ontstaan? En welke soort muziek sprak je als eerst echt aan? Michael zelf? Jackson, man. Oh, toch? Ja, oké. Ja, Ja, dat was herkenbaar echt, zeg natuurlijk. maar, ik ben een 80s baby, Ja, 85. oké, ja, precies. Ik kom uit de tijd net na Thriller, dus ik kwam eigenlijk, je weet toch, vanaf jongs al in aanraking met, je weet toch, danspasjes en zeg maar de glitterpakjes en ja, Juist. je weet toch, als kind is dat zeg maar wat je als eerste pakt uit het geheel, weet je, samen met de sound en het hele, ja, de hele aesthetic, zeg maar. En ik weet nog echt, zeg maar, dat, ja, weet je, dat als bijvoorbeeld mijn moeder niet thuis was, weet je, dan ging ik zeg maar al haar cd's pakken of haar platen, weet je. En dan ging ik het gewoon Juist. luisteren. Juist. En ik denk dat vanuit daar, ja, dan heb je gewoon opeens zo'n moment dat je gewoon, zeg maar, het pakt je gewoon en het laat je niet meer los, man. Juist. En dat is eigenlijk hoe het bij mij is begonnen. Is dat spiritueel? Ik denk het wel. Zo klinkt het bij mij. Ja, dat denk ik wel. Kijk, weet je wat het ook altijd is? Ik had altijd een bepaalde virie voor muziek die ik als kind niet kon plaatsen. Begrijp je wat ik bedoel? Oké. Dus je weet toch hoe je, zeg maar, in bijvoorbeeld soulmuziek heb je, zeg maar, gewoon die chord progressions die het soul maken gewoon. Begrijp je? En als kind, ik voelde al die akkoorden, weet je, die akkoordenschema's en met de zang erbij en synthesizers, maar ik kon het, zeg maar, niet Juist. plaatsen als kind. Ik was daar gewoon te jong voor Dus om met de nadruk op voelen. Niet Ja. horen, maar echt voelen. te voelen. Juist. Ja, Ja, voelen. dat is eigenlijk even belangrijk om te benadrukken, want muziek voel je. Muziek, toch? Ja, je beleeft het. Je beleeft het. Ja, Oké. zeker. Oké, toen ben je op een gegeven moment ook zelf muziek gaan maken. Klopt. En wanneer is dat begonnen? Ik denk dat dat in mijn middelbare schooltijd is begonnen. Ik had zeg maar een oom, jongste broertje van moeder. Die is niet veel ouder dan mij. Oké. Ik denk dat hij 6 jaar ouder is. En hij was altijd, zeg maar, met rapmuziek bezig en Juist. produceren. Weet je, had ze op de woonkamer omgetoverd in de studio. En ik weet nog dat ik daar als jongboy, dan kwam ik daar zo. En ja, je weet toch, je bent gewoon infatuated met die shit. Gewoon ik zag hem bezig. En ik dacht op een gegeven moment, ja, ik wil het ook doen, je weet toch? Juist.
En ja, je weet nog, in de eerste stappen waren dat ik daar gewoon rustig onder zijn begeleiding gewoon een beatje ging tikken, weet je. Ehm, Uiteindelijk begon ik met Reason te werken, Fruity Loops te werken. Oké, ja. En dat groeide uiteindelijk steeds meer uit naar alles wat ik vandaag de dag doe, zeg maar. Juist. En wat waren de eerste dingen die je tikte? Zo, ja, echt rap beats, man. Ik was heel erg geïnspireerd door zeg maar New York rap, Oké. weet je. Dus Is dat boom bap of meer dan dat? ja, ik denk toch wel boom bap, maar ook Jazz invloeden? jazz invloeden. Kijk, New York rap was veel gesampled, weet je. Ja. En uiteindelijk neem je toch vanuit die hip-hop muziek neem je ook die andere stromingen mee, zeg maar. Snap je wat ik bedoel? Ja, ja. Omdat als je zeg maar bijvoorbeeld, het is net als bijvoorbeeld wanneer een song gecoverd wordt, toch? En je hoort uiteindelijk het origineel. Ja, dan bij mensen kunnen twee dingen gebeuren. Of je blijft gewoon bij die pokoe die je kent en dat. Maar ik ging ook het andere onderzoeken, zeg maar. Snap je? Oh, van wie is die sample dan? Ja, precies. Oké, hoe heeft diegene die muziek gemaakt? Snap je wat ik bedoel? Dus ik ging steeds meer onderzoeken. Dit is En- precies hoe mijn liefde voor jazzmuziek, voor soulmuziek is ontstaan. Ja? Ik hoorde een Stevie Wonder, maar dan niet de Gangsta's Paradise, maar Pastime Paradise. Ja. Weet je wel, ik hoorde, of het nou Will Smith was, of het nou Tupac was. Er zijn verschillende nummers, zeg maar, waarvan ik hoorde van, het origineel is van Stevie Wonder. Ja. Even uit het hoofd, volgens mij was het inderdaad Gangsta's Paradise. Mhm. Het was Will Smith, van, wat het nummer nou? Van Men in Black? Of, Man in Black Ja. van ik, weet even niet, Patrice Russian. ik weet niet meer uit het hoofd, maar het origineel was dan van, Ja, van was- Patrice Russian. Is Oké. Forget Me Not. oké. Forget Me Not. Juist. Ja, Ja. Maar namen als Nina Simone en zo, weet je wel. En dan vooral, ik weet niet hoe dat bij jou zit, daar kunnen we gelijk over hebben. Wat mij heel erg aantrok in die hele soul movement eigenlijk, die ik ontdekte, was vooral ook wel een soort black empowerment. Zeker. Is dat ook iets wat heel erg meegespeeld heeft bij jouw muzikale reis? Of niet per se? Of, Jawel, omdat kijk, ik ben zeg maar, weet je wel, als kind best wel jong al in het systeem gekomen. En dan bedoel ik jeugdzorg. Oké. Ehm, en je hebt eigenlijk geen autonomie over jezelf, begrijp je? Want er wordt bepaald waar je woont, er wordt bepaald wat je doet, er wordt bepaald wat je eet, hoe je laat je scheidt. Heel herkenbaar, zeg heel herkenbaar. En ik denk, zeg maar, muziek was in die begintijd eigenlijk, zeg maar, het enige waarin ik mijn autonomie kon uitvoeren. Begrijp je wat ik bedoel? 100%. Dus ja, uiteindelijk ga je schrijven over de dingen die je meemaakt. Ga je schrijven over de dingen die je als oneerlijk ervaart, de dingen die je Ja. anders zou willen zien, je dromen, je doelen, alles, weet je. Ja. Was dat bijna een soort battle rap bijna? Dat je ging dissen richting begeleiders die daar werken in de instanties of... Kijk, nooit zeg maar van personen, maar wel over het algeheel. Ja, precies. Oké. Dus op het moment dat ik het zeg maar over ja, dingen had die ik oneerlijk vond, dan ja, woorden die vaak zeg maar naar voren kwamen was de system, het geheel, weet je, de Ja, onderdrukking. ja. Weet je, dus dat was zeg Oké. maar voor mij, het was nooit zeg maar echt op personen gericht, maar meer naar het gehele Het plaatje. hele plaatje, ik snap hem. Ik Ja. snap hem. Ja, man. En ben je toen ook heel vroeg politiek actief geworden? Of dat nog niet direct? Best wel, man. Best wel. Ik denk Oké. zeg maar dat, dan moet ik even, ik denk op mijn 17e kwam ik zeg maar in aanraking met een goede vriend van mij, Valentino. Shout-out naar jou. Shout-out. En hij was altijd echt zeg maar die political dude, weet je. Oké. En ja, weet je, dat het is ook gewoon echt zo'n guy dat als je met hem gaat praten, je voelt hem gelijk gewoon, snap je? Oké. En ja, ik denk zeg maar, hij heeft mij daar wel in ook echt beïnvloed en liet mij anders naar bepaalde dingen kijken. En hij zei, weet je, kijk het even zo en zo, weet je. En uiteindelijk ga je dan daar ook mee je eigen onderzoek doen. En dan kom je gewoon op het, tot de conclusie dat wat hij zegt, dat daar echt een grote waarheid in zit. En waardoor je dus ook, Ja. weet je, meer politiek beïnvloed wordt. Oké. En je eigen mening gaat vormen. En ik ben echt een persoon van eigen onderzoek doen en daaruit je eigen mening vormen, snap je? Ja. Je moet nooit iets blind aannemen van iemand. Niet van mij, niet van jou. Je moet je Juist. eigen onderzoek doen en je eigen conclusie trekken. Juist. En is dit ook iets wat je dan
wat je nu ook nog steeds uitdraagt in de muziek die je nu maakt? Ehm, Of is er überhaupt een bepaalde message die je uitdraagt nu? Kijk, op dit moment ben ik echt vooral instrumentaal actief. Dus Ja. meer als producer en niet meer zoveel als vocalist, zeg maar. Oké. Ehm, maar ik denk wel dat mijn muziek altijd een vorm van introspectie uitnodigt tot nadenken, uitnodigt tot meditatie, tot gewoon in Juist. het reinen komen met jezelf. Juist. Weet je, ik denk dat, ja, ik weet niet, kijk, toevallig vorige week had ik een beat gedropt, weet je, en dat was echt, zeg maar, een typisch voorbeeld daarvan, dat je, ja, gewoon een bepaalde sound die je in het reinen laat komen met jezelf, weet je. Ik denk dat als je mijn muziek echt zou gaan onderzoeken, dat je wel echt dat als rode draad, Juist. Bijna meditatief. ja, Ja. ja, denk het wel eigenlijk, ja. Ja. Hypnotiserend bijna. Ja, hypnotiseren. Ik heb dat soms inderdaad bij bepaalde beats, niet bij alles, maar er zijn bepaalde beats, en dat heb ik het vooral dan met heel veel sample-based beats zonder drums, dat ik echt in een soort hypnose trance kom bijna, weet je wel, als je je ogen dicht doet, dat je echt erin gesleept wordt, zeg maar. Je wordt gewoon, het pakt je en Ja. neemt je mee. Het neemt je mee. En dat vind ik wel fijn. Hoe kijk je naar het stukje van dat het nu steeds populairder wordt? Dus beats zonder drums bijvoorbeeld. Een soort Griselda sound, om het maar even zo te noemen. Ik denk dat het goed is, want ik denk dat het ook te maken heeft met een bepaald bewustzijn wat Ja. er in mensen aan het komen is deze tijden. Juist. Kijk, ik denk als je, zeg maar, kijk, ik kom uit 85, dus ik ben opgegroeid met traditionele media. Juist. Krant, televisie. Maar omdat we nu in een tijd leven waarin mensen, zeg maar, hun eigen media kunnen bekijken op wanneer hun het willen, Ja. merk je ook, zeg maar, dat mensen veel meer naar een collectief bewustzijn komen. En daardoor denk ik dat, zeg maar, instrumentale muziek, Juist. maar ook tantra muziek bijvoorbeeld, dat veel meer, zeg maar, een centrale rol gaat innemen in de maatschappij. En vooral bij jongeren ook. Ja. Dus ik denk dat het wel te maken heeft ook met een bepaald bewustzijn en dat dat alleen maar goed is. Dat zijn eigenlijk dingen die ik alleen maar aanmoedig en toejuich. Want je ziet wel een toename in bewustzijn? Zeker. Oké. En wat zijn bepaalde punten waarin je dat terugziet? Politiek bijvoorbeeld. Weten wat er politiek speelt was in mijn tijd gewoon niet cool, zeg maar. Weet je, ik denk dat je dan echt, zeg maar, bijna als een soort van nerd gezien werd. Maar ik denk dat de gemiddelde persoon die 20 wordt vandaag, ja, die heeft echt wel een bepaalde politieke mening. Het zij dat ze er misschien niet van bewust zijn. Maar je ziet bijvoorbeeld steeds meer jonge mensen die zich bijvoorbeeld, weet je, bezighouden met bijvoorbeeld zwart activisme of feminisme. Of, weet je, dus, Maar lopen wij daarin in Nederland achter, denk je? ja, dat denk ik wel. Vergeleken met, ik vergelijk dan bijvoorbeeld met Engeland en Frankrijk, Duitsland. Duitsland. Ja, tuurlijk. Ja? Ja, maar ik denk omdat, en als ik dan, zeg maar, Duitsland als voorbeeld neem, Duitsland is best wel ver in dat hele politieke bewustzijn, zeg maar. En dat komt gewoon vanuit de war, snap je? En black music en black culture lijkt me ook iets meer geaccepteerd daar. Ja, dat denk ik ook. Alle grote jazznamen zijn daar gekomen. Ja, zeker. Maar ook als je bijvoorbeeld naar Berlijn kijkt. Ik durf zonder twijfel te zeggen dat Berlijn de jazzstad van Europa is. Oké. En veel mensen beseffen dat niet eens. Ja. Berlijn zit vol met authentieke jazzclubs. Oké. Dus ik zou echt zeggen, hey, als je ooit naar Berlijn gaat, check it out. Om te weten, ik ben er nooit geweest. Ja. Maar het staat genoteerd. Ja, man. Dus Ja, nice. Wel in ja, Parijs want daarin wel echt een voorloper is, man. Ja, nee, ik ben naar Parijs geweest, Londen geweest. En dan merk je inderdaad wel dat ook onder de jeugd, dat jazzmuziek, soulmuziek veel meer leeft. Ja. En als ik in Nederland kijk, iedereen wil maar een drillrapper zijn. Om het maar even zo te noemen, weet je wel. En dan denk ik van, hoe kan het dat jazz in Nederland veel meer onder de autochtone Nederlanders bekend is? En populair is, weet je wel. Ik vraag me dan af of inderdaad, of wij genoeg educatie hebben. Genoeg Kijk, ik denk, de diepgang tonen, ook in de media. ja, kijk, ik denk, zeg maar, dat in de grotere West-Europese landen, zoals Engeland, Frankrijk, Duitsland, wat je altijd wel meer meekrijgt, zeg maar, van hoe de culture werkelijk in elkaar zit. En daarmee bedoel ik echt, zeg maar, dus weet je, vanaf eind jaren 70 begon, begin jaren 80 begon hip-hop. Maar dat komt allemaal ergens vandaan, snap je wat ik bedoel? Ja, want rap is veel ouder dan hip-hop, kwam ik laatst achter. Ja, Jaren 40 filmpjes gezien waar gewoon gerapt. waar gewoon gerapt wordt, Ja. snap je wat ik bedoel? En Ja. uiteindelijk
Ik denk dat het goed is om te beseffen dat muziek in wat voor vorm dan ook, die jij vandaag consumeert, dat het altijd ergens vandaan komt. Mhm. Snap je? Je kan nooit zeggen van hip-hop is hier begonnen en daarvoor was er niks. Daarvoor was er ook zoveel. Ja, Alleen ja. omdat we altijd in een bepaalde tijdzone leven, Ja. weten wij dat gewoon, zijn we daar gewoon niet zo bewust van. Als je kijkt naar bijvoorbeeld eind jaren 60, jaren 70 soulmuziek, Mhm. jazzmuziek, funkmuziek. Als je dat echt zeg maar gaat analyseren, dan besef je gewoon direct dat hip-hop een direct voorvloeisel van dat is. Snap je wat ik bedoel? En dat Ja, dat ja. ook de reden is dat hip-hop zoveel gebruik maakt van samples. Zonder Van- een James Brown, zonder een Jill Scott Heron, was er geen, of in die zin, de invloeden zijn gewoon heel groot. Ja. De Les Poets, Ik toch? durf echt te zeggen, zonder een James Brown geen Michael Jackson. Zonder een Michael Jackson geen Tupac. Zonder juist. Tupac geen Nas. Zonder Nas geen 100. Kendrick bijvoorbeeld. Snap je? Ja, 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 ik Dus, snap precies wat je bedoelt. ja, En zo is het ook. zeker. Hoe kijk je naar vrouwen? Ga akkoord met de algemene voorwaarden van YouTube Music om aan de slag te gaan. Als je gewoon even uitknippen. Als dat kan. Oké. In ieder geval, hoe kijk je naar de rol van vrouwen in hip-hop? Of in ieder geval feminisme binnen hip-hop? Feminisme binnen hip-hop. Voorbeeld? Nou, wie zijn jouw vrouwelijke helden in hip-hop bijvoorbeeld? Lauryn Hill. Oké. Maar ik denk ook al veel eerder dan dat. Bijvoorbeeld Aretha Franklin. Oké. Minnie Riperton Oké. is echt een van mijn... Weet je, een zangeres waarvan ik echt Ja. zie van... Wauw, weet je, dit was echt gewoon dope, weet je. Gewoon Ja, ja. rauw talent, weet je. Oké. Maar Oké. Erykah Badu. Juist. Zo. Ja, ik heb het Foxy niet missen. Brown, Ja, Lil dat kan je Kim. missen. Die jonge Lil Kim, je weet toch, gewoon Oké. in de jaren Firm? 90, begin 2000. Tijd van de Firm met Nas. Ja, zeker. Ja. No doubt. Ik denk dat, zeg maar, als je bijvoorbeeld kijkt naar die track van Affirmative Action. Ja, weet je daar of dacht die ik kent? meteen aan. Ze Bro, maakt koud. Foxy Ze maakt koud. outshined iedereen. Dat is het. Zij heeft de doopste verse in. Ja, man. Gewoon Ja. by far. Het is niet, Ja. zeg maar, Ja. dat het allemaal dicht bij elkaar ligt, weet je. Ik denk Ja. dat Foxy gewoon op iedereen daar wel echt 4 punten voor. Ik voelde me ook aangesproken, want ze zegt volgens mij in de lijn: They praise Allah with visions of Gandhi. Ja, man. Ja, toch? Ja, man. Dus Gandhi, voor mij, weet toch, werd gelijk van één. We hebben het over ons. Ik denk, zeg maar, dat als je het mij zou vragen naar de rol van vrouwen binnen muziek, Ja. ik denk dat dat alleen maar goed zou zijn voor het grotere maatschappelijk geheel, weet je. Ik denk dat als je naar muziek kijkt, en vooral naar, zeg maar, de moderne tijdperken binnen muziek, Mhm. dat het toch wel over het algemeen altijd een mannelijke gedomineerde business is geweest. Terwijl, zeg maar, met het internettijdperk merk je toch ook wel, zeg maar, dat vrouwen ook echt dope zijn. Ik weet niet, er is een producer, ze heet Alicia. Oké. En zij werkt nu heel veel met Anderson .Paak en Oké. Reka Liu en zo, weet je. Oké. Dope. En ik heb haar echt, zeg maar, ik volgde haar echt, zeg maar, toen ze gewoon nog, zeg maar, die zolderkamerproducer was, om het zo te zien, om het zo te zeggen. Ja. En nu is ze gewoon Grammy nominated binnen, denk ik, 3 jaar of zo. Snap je wat ik bedoel? Ik Dus hoor je. ik denk, zeg maar, dat als we zulke producers, zeg maar, vandaag meer ruimte zou geven binnen hip-hop, om het toch ook, zeg maar, een meer feminine energy te geven, zeg maar, dan zou dat alleen maar goed zijn. Want als je kijkt nu bijvoorbeeld naar drill music en zo, ja, ik denk dat het alleen maar destructive is voor onze jeugd. Snap je wat ik Dus als vrouwen meedoen, dan doen ze mee in een hele dominante masculine energy. Ja. In principe. Ik denk dat als vrouw ben je daar sowieso mee aan het kampieten eigenlijk, weet je. Ja. En er zijn echt wel voorbeelden die het heel goed doen hoor. Als vrouw in de masculine energy. Zoals bijvoorbeeld een Sarok. Ja. Echt geweldig. Ja, maar Heel geweldig. ook een Foxy Brown, ook een Ja. Lil Kim, Ja. Remy Ma. Maar ook in de vrouwelijke energie heb je natuurlijk weer bijvoorbeeld Lil Sims. Ik noem maar wat. Ja, Weet je wel. En Ja. zo zijn er nog een aantal. Wat je nou? Tiara Wack, geloof ik. ja. Uh, Jasmine Sullivan bijvoorbeeld is Juist. zo iemand, weet je. Fel 9 heet ze nu geloof ik. Vind ik ook geweldig. Ja. Er zijn echt Chainor, een van mijn favorieten. Ja. Chainor. Ja. Ja, dope. Ja. En ze produceert en ze rapt. En ze herkent nieuw talent. Er zijn echt wel vrouwen. Ja, zeker. En ik Maar- denk dat... ja.
dat zeg maar die rol van vrouw. Ik geloof wel zeg maar dat als zou de game 60-40 zijn. Want ik geloof nu dat het vandaag gewoon echt 20-80 is. Weet je? Mhm. Dus dat vrouwen 20% van de game domineren, waar mannen dat 80%. Maar als zou het meer naar 60-40 gaan, geloof ik al dat dat uiteindelijk beter is voor ons. Voor de toekomst ook van Ja. de culture, maar ook van de mensen zelf. Maar is er een bepaalde vorm van discriminatie richting vrouwen in hiphop, denk je? Ik denk het wel. Of is het van, joh, iedereen moet gewoon zijn plek opeisen. Als je doop bent, ben je doop. Ik vind dat een lastige vraag wat je stelt. Omdat aan de ene kant, ik ben wel echt een persoon. Ik geloof in de competitive nature. Dus ik geloof, ja, weet je, de beste mogen winnen van mij. Snap je wat ik bedoel? Ik geloof ook dat daarom bijvoorbeeld voetbal ook een mannengedomineerde sport is. Omdat mannen Oké. gewoon, naar mijn mening, beter ja. zijn in voetbal dan vrouwen. Ja, het Snap je? is gewoon meetbaar, zeg maar. Ja, snap je? Maar ik geloof wel, zeg maar, dat... Ja, kijk, binnen muziek is gewoon heel veel ons kent ons cultuur. Snap je wat ik bedoel? En ik geloof ook wel dat voor vrouwen gewoon bewust heel veel deuren zijn dichtgehouden. Snap je? Ja, dat begrijp ik wel. Ik bedoel, stel bijvoorbeeld dat jij een van de top producers... Niet eens producers, maar stel je bent een drill label, noem maar wat. Echt een groot drill label, misschien in Londen of zo, noem maar wat. En uiteindelijk komt er een dame en die zegt van, weet je, laten we dit muziekgenre een wat meer feminine energie geven. Dan kan ik me zeg maar vanuit jouw eigen belangen voorstellen dat je die vrouw buitensluit. Nee, van ja, dat moet ik helemaal niet hebben. Weet je, dit gaat goed voor mij. Weet je, de jeugd consumeert mijn muziek, ik word er rijk van. Ja. Weet je, maar ik denk als je zeg maar naar het grote plaatje kijkt. Dus wat doet deze muziek met de youth? En wat gaan wij dus als youth ook doorgeven aan de volgende generatie? Ja. Ja, dan denk ik dat de rol van vrouwen zeker groter mag zijn in muziek, man. Ja, 100%. Ja. Ik snap het ook. Het heeft ook een hele opvoedende rol. Zeker. Lauryn Hill wordt ook niet voor niks zo vaak genoemd. Als Nee, maar ik denk dat vrouwen de eerste vertellers van culture zijn. Weet je? Ja? Zeg maar, ja, ik denk het wel. Kijk, als ik bijvoorbeeld als ik uit mezelf praat, vanuit de black culture. Oké. Ja, weet je, de eerste zeg maar, die tegen mij gingen zeggen van, ja, je weet toch, je danspasjes zijn nog niet goed. Of je articuleert nog niet goed op die microfoon. Waren mijn nichten, bro. Snap je? Waren Nee. de vrouwen binnen mijn familie. Snap je wat ik bedoel? Ja. Weet je, ik bedoel, eigenlijk binnen mijn familie, die mannen waren eigenlijk alleen maar bezig met geld verdienen. Snap je wat ik bedoel? Ja, Dus precies. Oké. de culture kwam bij mij echt, zeg maar, vanuit de vrouwen, zeg maar. Weet je. Ja, bij mij ligt dat toch anders. Ik heb ook wel een muzikale familie en een beetje een radiofamilie. En dat zijn vaak ook wel mannen die dan de shows maken, die zingen. En ook wel vrouwen. Ik heb ook wel de oma van mijn moeder die zong en maakte eigen liedjes en speelde instrumenten. Maar op een of andere manier zijn het wel ook wel de mannen die erom bekend staan. Omdat zij, en misschien, nee, maar misschien omdat jij ook zegt, omdat zij de business deden. Dus het opzetten van een radiostation, et cetera. They made it happen. Juist. Maar ik denk dat vrouwen de manieren leren, zeg maar. Ik hoor je. Ja, Als je rap, bijvoorbeeld, ik had een vriendin, Jennifer, weet je, ook shout-out naar jou, man. Juist. Zij heeft mij echt geleerd van, als je rap moet je articuleren, snap je? Dus je moet zo worden uitspreken. Ja, ik hoor je. Intentioneel zijn met alles wat jij zegt. Ik hoor je. Snap je? Ik snap wat je bedoelt. Je moet eigenlijk de ziel erin houden. Precies. Snap je? Ja, weet je, dat je echt zeg maar... kijk, en daarom merk ik nu bijvoorbeeld ook met rap dat het mist een bepaalde ziel voor mij. Ja. Snap je? Het Ja. mist een bepaalde... Ja, hoe moet ik dat zeggen? Nee, ik begrijp wel wat je bedoelt. De urgentie, of laat ik zeggen, ja, ik noem het dan zo, ik mis een bepaalde urgentie. Dat je echt wat te vertellen hebt, zeg maar. Ja. Dat je echt wat kwijt wil. Ja. Volgens mij wil je gewoon geld verdienen. En wil je gewoon een soort woordspelletje maken van wie de betere woordkunstenaar is. Ja. Maar de ziel mist dan. Mist in... Ik heb altijd het gevoel, als ik naar rappers luister, of maakt niet uit wat voor muzikanten, van als ze geen muziek zouden maken, zouden ze heel ongelukkig zijn. Zeker. Dus ze moeten muziek maken voor hun eigen mentale Mentale welzijn, mentale staat. En dat zorgt er ook voor dat wij er wat aan hebben. Zeker. Dat ik vind persoonlijk, dan voel ik het. Ja, Dan haal ik het ook mijn therapie eruit, zeg maar. purpose van muziek eigenlijk, als je het mij vraagt. Ja. Ik persoonlijk... kijk, ik heb vroeger ook trap beats gemaakt. Ik heb vroeger ook drill beats gemaakt. Snap je? Maar ik heb, denk ik... Ook niks mis mee, hè, op zijn tijd. Op zijn tijd niet. Maar ik heb wel, zeg maar, sinds, denk ik, een jaar of 6, 7 geleden heb ik echt gezegd van... Ik focus mij alleen nog maar op muziek. Ja. To elevate the spirit. Begrijp je wat ik bedoel? Ja, 100. In die zin. En dat kan gewoon muziek zijn die gewoon commercieel klinkt of zo. Snap je wat ik bedoel? Maar het moet wel altijd
vanuit de purpose zijn om weet ik veel. Als zou het gewoon zijn dat jij een van mijn beats misschien opzet en denkt van zo, ja man, ik moet deze dag echt eventjes overwinnen. Juist. Dat moet deze momenten echt even doorkomen. Ik Snap je? hoor je. Dat heeft muziek altijd voor mij gedaan. Begrijp je? Ja, 100%. Als ik bijvoorbeeld naar een Tupac luister of zo, weet je? Ja. Ik weet niet, zeg maar, je weet toch, de eerste keer dat ik zeg maar uit een relatie kwam, ja, do for love, weet je? Ja. Snap je? Laten we daar even nog bij stilstaan. Hoe groot is die rol inderdaad? Want ik herken dat dan ook weer. Hoe groot is die rol? Laat ik zeggen, in hoeverre heeft hip-hop of muziek in het algemeen een opvoedende rol gehad? Bij mij? Vooral omdat je zegt, je hebt een bepaald verleden. Ik ken dat ook. Ik kom uit jeugdzorg. En ook voor mij was hip-hop mijn opvoeder eigenlijk. Of überhaupt muziek was mijn Ik- opvoeder. Hoe is dat bij jou gegaan? En wat zijn de dingen die je echt uit muziek hebt gehaald? Waar je vandaag de dag nog steeds achter staat? Of nog steeds Het 100, leeft eigenlijk? het 100% geloven in jezelf. Juist. En 100% overtuigd zijn van je eigen kunnen. Dat is echt iets wat ik uit muziek heb. Ja. Ik denk zeg maar het in een westerse maatschappij altijd ook financieel ingesteld zijn. Ik ben echt een hosselaar, snap je? Ik ben echt een persoon, ik ben altijd op zoek naar betere opportunities. Ja. Ehm, Cool, ja. Weet je, dat is iets wat ik 100% uit muziek heb. Ik denk zeg maar in mijn begin 20's luisterde ik heel veel naar Cash Money, Lil Wayne. Weet je, ik weet niet, zeg maar Carter 2, Carter 3, dat waren echt mijn albums. Je weet Cool, toch, ja. maar dat waren wel echt die albums, zeg maar. In die tijd ook Rick Ross en ja, weet je, Ja, dat- want om even daar, want je bent begonnen met hip-hop vanuit New York vooral, of meer vanuit de South? En dan... Nee. Ik ben echt begonnen met New York hip-hop. Oké, New York hip-hop, dat is echt voor mij de basis. dus dat, Snap je? oké. En daarna ben je veel naar Cash Money gaan luisteren? Ook. Onder andere. Ik heb New York hip-hop nooit losgelaten, maar ook. Ja, Zeg maar. Ja. Cash Money, Young Money uiteindelijk. Ik denk Drake. Ben je ook iemand die interviews kijkt? En ik denk, het eerste wat dat... meer dan nu, man. Als ik zeg Master P, wat denk je dan? Totale legend, man. Totale Ja. legend. Master P, zeg maar. En ik vind het jammer, zeg maar, dat hij, zeg maar... Ik heb het gevoel dat hij niet helemaal de credit krijgt voor wat he made happen in music en Mooi. in de industry, zeg maar. Omdat hij leeft nog, hè? Ja, ook. Maar ook, zeg maar, ja, Master P heeft toch altijd ook een beetje een... Ja, hoe moet ik het zeggen, man? Zo'n underdog? Ja, een beetje zo'n underdog gevoel. Maar misschien ligt dat aan mij, hè. Maar Nee, ik ben het wel met je eens. weet je, zeg maar, als je kijkt naar vanaf de tijd dat hij No Limit opzette en dat Ja. is, zeg maar... Ja. Weet je? Helaas gaan we dat pas merken als, ik hoop het niet natuurlijk, maar mocht hij overlijden, dan komen alle berichten van wat een legend hij wel niet was. Snap je? Maar dan willen mensen pas je werk gaan analyseren. Snap je? Ja, Terwijl, je weet het, die man is nu hier. Geef die man zijn flauw. Je ja. weet toch? Maar daar hebben wij denk ik wel moeite mee, hè? En dat is misschien ook wel wat ik in deze podcast ook wil doen. Ja. Jou de flowers geven. Wij als cultuur onszelf de flowers geven. Ja, Nou zeker. ja, in Nederland had je dan Sugarcane, Doofpot. Ja. Big up. Ze Zeker. zijn helaas gestopt, maar ook hij deed dat, weet je, de flowers geven. En dat moeten we gewoon blijven doen. En ik denk ook wel dat wij dat zelf vooral moeten doen. Want wij kijk, competitief zijn is leuk. Maar ik vind het stukje samenwerken, het elkaar gunnen en dat soort dingen, dat mag nog wel een stukje meer. En om dan maar zelf het verschil te zijn en als eerst maar Ik denk dat er gewoon echt voorbeeld te genoeg geven. mensen zijn die echt moeite hebben, oprecht moeite hebben om het een ander goed te zien vergaan, zeg maar. En dat, Ja. ja, ik ben ook wel een persoon, ik zie dat ook best wel veel om me heen. Weet je. Bijvoorbeeld als er mensen zijn, weet ik wel, iemand heeft een nieuwe auto gekocht en dat die mensen, oh, hoe kom je aan het geld? Weet je, Juist. yo, feliciteer die persoon. Juist. Snap je? Wees blij voor hem. Snap je? That person accomplished something. Vooral als je komt van niks. Snap je wat ik bedoel? En Ja. ik denk, zeg maar, inderdaad, weet je, zoals ik zeg, ik kom van jeugdzorg en kinderthuizen, pleeggezinnen, begrijp je? Ja. Dus, Ik voel je volledig. en daarbij ook, zeg maar, bijvoorbeeld sikkelcel, weet je? Oh ja. Ik heb letterlijk gewoon die maatschappelijke ladder moeten klimmen, stap voor stap. Snap je wat ik bedoel? Is dat ook nog trouwens iets, sorry, Nee. Oké. Je hebt nu natuurlijk over sikkelcel, voordat we dat vergeten te behandelen. Is de strijd van Prodigy, Mobb Deep, is dat ook iets geweest waar je wat uit hebt kunnen halen wat betreft sikkelcel? Meer om
te zien dat ik niet de enige ben. Ja. Maar sickle cell is wel echt voor elk persoon een hele persoonlijke strijd, man. Oké, ja, precies. Weet je, tuurlijk, weet je, zeg maar, pokus als You Can Never Feel My Pain. Ja, bro, ik leef dat, ik voel dat vanuit Ja. mijn ziel, snap Ja, je? ja, Ik cool, ja. weet hoe het voelt als je, zeg maar... Bro, ik heb heetse zomerdagen, snap je? Mijn vrienden zijn naar festivals. Gaan zwemmen, doen dit, doen dat. Bro, ik lig in het ziekenhuis. Begrijp je wat ik bedoel? Like, Ja, cool, ja. literally fighting for my life. Snap je wat ik bedoel? Ik voel dat, zeg maar... Ja, is een andere strijd, ik hoor. Een andere battle, snap je Ja. wat ik bedoel? En tuurlijk, weet je, als ik naar Prodigy luister, dat geeft mij power, snap je? Maar Ja. het is niet, zeg maar, leidend. Ik denk, zeg maar, sickle cell heeft bij mij ook wel echt ja, dat heeft van mij toch wel een soort van base gemaakt, weet je? Zeg maar, ik kan gevoelens op bepaalde momenten ook best wel heel makkelijk uitschakelen als dat Oké. mij op dat moment beter uitkomt, zeg maar. Oké. Snap je? Ja, ja. Dus, en dat bedoel ik niet, zeg maar, gevoelens van mens tot mens. Snap je? Maar ik bedoel meer van dat je echt bijvoorbeeld een ijzeren discipline kan hebben voor dingen. Dat je op momenten dat je, zeg maar, dat alles in jouw lichaam eigenlijk schreeuwt van, yo, I just wanna lay in my bed today and do nothing. Ja. Dat je toch die discipline kan opbrengen van, oké, Juist. weet je, I'm gonna make it happen. Juist. Dus Dus die mindset, die mentale kracht eigenlijk. Ja, man. Ja, man. Oké. Oké. Dat heb ik denk ik echt wel van sickle cell, man. Oké. Ja. Ja. Dus dat is Ja. wel echt iets, zeg maar. En wat ik ook wel veel bij mensen zie die sickle cell hebben, het zijn allemaal echt van die mentale, ontwikkelde subhuman, zeg maar. In de zin Mhm. van dat ze gewoon, zeg maar, getransformeerd zijn Mhm, op een mhm. bepaalde, weet je. En Omdat je wel moet, zeg maar. je hebt geen Ja. keus. Snap Ja, je? Bij sickle precies. cell, it's literally, of je gaat dit overleven of you're gonna die. Ja, ja, cool. Snap je? Dus er is eigenlijk geen ruimte om over te geven aan een bepaalde zwakheid, zeg maar. Nope. Of mag ik het zwakheid noemen? Is dat het juiste woord? Of Nee, niet eens ja, zwakheid, maar zwakheid, ja, maar kijk, tuurlijk. Ik denk dat we van tijd tot tijd allemaal in onze zwakte kunnen vallen, toch? zeg maar. mentaal krachtig of zwak? Ja, dat je inderdaad gewoon mentaal even die power niet hebt, maar bij sickle cell kan je dat niet, man. Ja. Snap je? En dat is, zeg maar, kijk, en dan zijn dat in, zeg maar, twee kanten. Dus je hebt Mhm. de momenten dat ik net als nu gewoon met jou aan het praten ben, dat er niks aan de hand Ja, is. ja. En je hebt de momenten dat je op de SCH ligt. Oké. En dat je letterlijk gewoon de hele SCH bij elkaar schreeuwt. Gewoon. Kijk, ik moet gewoon eerlijk zeggen dat ik totaal niet weet wat sickle cell echt inhoudt. Want het gewoon niet zo vaak besproken wordt in de media. En het is volgens mij een ziekte die vaker voorkomt bij, als ik het goed heb. Mensen met Afrikaanse ouders. Ja, toch? En Wat zijn de dingen die wij echt moeten weten? Algemene kennis. Ja. Iets wat iedereen moet weten. Sickle cell zie je sowieso niet van de buitenkant. Oké. Sickle cell is een ziekte die heel erg intern speelt, zeg maar. Oké. Sickle cell is ook een ziekte, hoe raar het ook klinkt, maar het houdt mensen best wel jong in hun gezicht. Oké. Dus veel mensen met sickle cell die hebben een beetje, ja, hoe moet ik dat uitleggen, man? Altijd best wel een gave huid in die zin. Weet je, ze worden niet snel oud. Je weet toch? Ja. Dus mensen met sickle cell kunnen er best wel gezond uitzien. Maar wat mensen echt moeten weten is dat sickle cell, het kan elk moment opspelen. Dus er is niet een moment als je eigenlijk denkt van, oh, wat een rare tijd of zo. Het kan in de dag beginnen, in de ochtend, in de avond, overdag, whatever. Mhm. En ik denk dat echt mensen moeten beseffen dat de pijn die sickle cell geeft, zeg maar, het fysieke ongemak, die pijn, weet je, dat je gewoon niet meer weet, dat is real, man. Dat kan je niet faken, snap je wat ik Ja. bedoel? En ik denk dat mensen dat vaak niet genoeg beseffen, weet je. Dat echt wel, voor de persoon die het zelf meemaakt, is het kust. Kijk, ik begrijp als jij werkgever bent en je hebt iemand met sickle cell in dienst en het is een drukke dag en die persoon valt uit. Dat is kut. Weet je, dat is vervelend, snap ik, 100%. Maar uiteindelijk is het vervelendst voor de persoon die zijn werk moet verlaten en naar de SCH moet gaan. Juist. Snap je wat ik bedoel? Ja, ik hoor je. En ik denk als we meer vanuit zo'n mindset denken, dat we, weet je, met sickle cell verder Meer vanuit de mens. Ja, Minder vanuit het stukje kapitalisme of zo. kapitalisme, ja. En dat is moeilijk, want we leven in een kapitalistisch land. Maar Ja. ik denk wel dat we elkaar altijd als mensen moeten blijven benaderen. Ja, En ja. blijven zien.
100% mee eens. Is ziekte en gezondheid iets wat meer besproken zou mogen worden binnen hip-hop bijvoorbeeld? Ja. Is dat iets wat je zou supporten? Ja, zeker. Minder stoer, meer openheid, meer eerlijkheid. Eerlijkheid, kwetsbaarheid. Dus eerlijkheid, kwetsbaarheid. En ook heel goed bespreken wat het mentaal met je kan doen, zeg Mhm. maar. Ik denk dat muziek daarin zeker meer naar voren mag komen. Weet je. Kijk, er zijn genoeg artiesten in Amerika bijvoorbeeld die sickle hebben. Dan heb ik het bijvoorbeeld over T-Boss van TLC, Oké, Jermaine Dupri, nooit ehm, geweten. ja, Prodigy. Ik denk dat Prodigy echt de enige is die er zeg maar op die manier openlijk over gesproken heeft. Die Zeg er echt maar, mee naar snap je? buiten kwam. Ja, En niet alleen zeg maar via zijn muziek, maar ook in interviews. klopt. Weet je, voor de rest zijn er niet veel artiesten die ik openlijk heb zien toegeven van ja, ik heb sickle cell en ik struggle daar heel erg mee. Juist. Weet je? Dus dat mag voor mij wel Ja. verandering komen. Om even door te gaan. We hebben het natuurlijk over hip-hop, we hebben het over soulmuziek. Hoe heb je het overlijden van Angie Stone ervaren? Rest in peace Angie Stone trouwens. Gemist, man. En rest in peace Roy Ayers. Ja. Zo, dat is er nog geen, man. Ja, Vorig jaar Quincy Jones. ook nog. Ja, klopt. Ja, hoe ik dat heb. Ja, gemist, De man. moeder van Biggie. Ik zie het eruit. Je shirt. Sowieso, ja, ik ben een Biggie fan, je weet toch? Ja. Ja. Ook een Pac fan, maar ik denk iets meer een Biggie fan. Maar ja, weet je wat het gewoon is? Ik denk zeg maar, mensen die zeg maar zo'n belangrijke rol hebben gespeeld in de culture. Mhm. En dan heb ik het bij Angie Stone echt vooral over zeg maar nieuwe soul culture en alles wat daarbij komt, zeg maar. Mhm. En als je dan zeg maar zo uit het leven gerukt wordt, is altijd een gemis, man. Ja. Omdat met die persoon die uit het leven wordt gerukt wordt, alle kennis, Juist. alle ervaringen, alle mentale power, alle wijsheid, alles wat die persoon is daarmee opeens komt tot een abrupt einde. Snap je wat ik bedoel? Zeker. En ik denk zeg maar dat je daarom als mens ook tijdens je leven je kennis ook zoveel mogelijk moet doorgeven. Ja. Omdat, Heb ben ook een- jij gevolgd de strijd waar ze in verwikkeld zat? Ja. Betalingen. niet in royalties. detail, maar wel over het algeheel. Ja. Juist. En hoe kijk je daarnaar? Er zijn artiesten geweest, Prince, Michael Jackson, Angie Stone, maar ook Tyler the Creator geloof ik. Mhm. Er zijn nog een aantal hip-hop artiesten ook. Trouwens, je had het over TLC, Left Eye Lopez, rest in peace, Ja, Lisa. Die werden ook niet uitbetaald zoals het zou moeten. zeker. Hoe kijk je Amper. daarnaar? Naar dat soort, Praktijken. ja, dus de mensen die daarover spreken. Of er wat aan het veranderen is. Mensen die zich nu uitspreken in de huidige tijd. Kijk, ik zeg je eerlijk. Alles rondom ownership. Ik denk zeg maar dat artiesten er goed doen om erover te spreken. Maar ik denk dat het niet bij spreken moet blijven. Weet je, ik denk dat het. Kijk, als je bijvoorbeeld zeg maar. Vroeger. Dan was het altijd bijvoorbeeld. Ja, als je muziek maakt. En je bent producer. Dan maak je de meeste money. Weet je, want jij bent de creatieve persoon in het geheel. Snap je? Mhm. Maar waar niemand zeg maar mee is opgegroeid. Weet je, is zeg maar welke contracten er bij muziek komen kijken. Snap je wat ik bedoel? Mhm. En dat er altijd, kijk, op het moment dat jij een geldschieter in de hand neemt om jouw muziek uit te brengen, want dat is een label. Mhm. Een label is zeg maar een bank met een hele hoge rente. Ja. Snap je? We kunnen hem ook even naar Nederland trekken. Ronnie Flex. Precies. Ja. Top notch. Ja, zeker. Weet je, kijk, als je zeg maar, en het is goed dat je hem als voorbeeld neemt, want Ronnie Flex is een persoon. Ik zie hem al echt als een van de meest muzikale mensen hier in dit hele Ja. muzikale landschap, weet je. Ja. Ja, en als je dan zeg maar ziet wat hij dan uiteindelijk door Top Notch betaald kreeg en hoe zijn contracten zeg maar in het begin opgezet waren en dat Top Notch best weinig moeite heeft gedaan om Ja. uiteindelijk ook dat contract open te breken en die man eigenlijk te geven waar hij recht, want die man heeft gewoon een recht aan. Snap je wat ik bedoel? Veel gedaan, hè? Ook in de productie inderdaad. Weet je, dat zijn dingen dat ik denk, ja, weet je, maar ik denk ook, ja, weet je, we gotta start reading, man. Of
we moeten gaan werken met mensen die begrijpen wat er in een contract staat. Grappig dat je dit zegt, want ik ben toen ook geïnterviewd door Left Laser TV daarover. Ik was daar ook aanwezig. Zou dat naar lef lezen, man? Ja, ik heb hem ook geïnterviewd trouwens. Ja, hij was hier toevallig laatst. Zo. Ja man, big up, Left Laser, Bob. Hij heeft me ook geïnterviewd, toen heb ik ook Kees de Koning een predator genoemd. Ik heb ook gezegd, wat hij aan het doen is het jagen op jonge, naïeve jongetjes met een Zeker. droom. Zeker. Jongens willen gewoon geld zien. Niet iedereen heeft educatie gehad op de juiste manier. En je weet het, vooral jongens als wij, de een zat bij lassen, de ander zat bij koken, weet je wel. Ja, Dus, hè. En toen heb ik dat zo gepost, stukjes van het interview. En dan daarna een stukje van Master P. Waarin hij zegt iets van old slaves were killed for reading. En iets in die richting in ieder geval. Hè? Dus in ieder geval van, wat jij eigenlijk ook zegt, we gotta start reading. Zeker. Dus ik heb dat toen ook al met elkaar in verband gebracht. En ik ben het met je eens. Maar wat zouden wij kunnen doen om een leescultuur te creëren? Dat heb ik me altijd afgevraagd. Je had het net over dat je soms als nerd gezien kan worden als je bepaalde dingen doet, zoals politiek. Ook het lezen van boeken. Je wordt gauw als... In principe, als je niet straat bent, kan je al weggezet worden als nerd. Die straatcultuur heeft een soort boventoon. Ik denk dat het als eerste belangrijk is dat we meer scheid moeten hebben aan wat het geheel vindt. Snap je wat ik bedoel? Ik bedoel, kijk, als jij zeg maar als jongen van 18 de kans hebt om een hele grote artiest te worden en je hebt uiteindelijk een label die jou benadert, right? Stel dat Ronnie Flex inderdaad of zelf wist wat zijn contract inhield, of dat hij überhaupt maar iemand in de hand had genomen die wist wat zijn contract inhield. Ja. Ik bedoel dan, ik denk echt van wat zou er van deze jongen geworden zijn op het moment dat hij wel een degelijk contract had gekregen. Snap je wat ik bedoel? Ja. Dus het is altijd Ik weet wel zeker een grote ster in binnen, maar ook buitenland. buitenland sowieso. Sowieso. Weet je? Maar ik denk inderdaad, weet je, we moeten meer scheid hebben aan wat gaande is of niet. Ja, boeien of het gaande is als jij leest. Ik bedoel, you better start reading. This is about your money. This is about your generational wealth. Snap je wat ik bedoel? Het gaat niet om iets kleins. Ja. Weet je, dus ik denk dat we inderdaad gewoon meer scheid moeten hebben aan wat de rest daarvan vindt. Ja. Weet je? Gewoon eigenlijk dus echt onszelf zijn. Zonder... Ja, minder concessies daarin doen. Juist. Snap je wat ik bedoel? Het is Juist. altijd alsof we, zeg maar, concessies moeten doen. Anders kunnen we, zeg maar, niet meedraaien. En, yo, Juist. wie bepaalt dat? Juist. Snap je wat ik bedoel? Juist. Ik zag laatst iemand zeggen, er is een revival in locks. Ja. Dus dat steeds meer en meer, dat het steeds meer zichtbaar wordt. Vooral Dat steeds meer en meer... mensen kweken, man. Oké. Ja, man. Ja, nou maar natuurlijk, je ziet het bij Jizzy, je ziet het bij bepaalde grote sterren nu, Zeker. maar ook in Nederland best wel. En ja, dat zijn dus wel mooie dingen. Vooral omdat ik laatst, ik denk een aantal jaar geleden nog las dat iemand tijdens een basketbalgame zijn haren worden afgeknipt. Omdat het zogenaamd niet representatief zou zijn, et cetera. Weet je wel, dus eigenlijk black culture wordt niet geaccepteerd. Ja, Met zeker. andere woorden. Het haarstijl kan ook gewoon religieus zijn. Want ik geloof dat locks is ook eigenlijk een Spiritueel. spiritual something. Je Zeker, weet toch, ik geloof dat 100%. locks is echt ook Is het ook. een spirituele antenne. Ja. In die zin, weet je. Is het ook. Kijk, ik denk zeg maar... kijk, het is altijd goed op het moment dat er bewustzijn komt van dit soort zaken, right? En ik geloof zeg maar dat als je dan zeg maar zonder heel zweverig te willen klikken, eigenlijk leef ik niet dan door mijn ancestors. Begrijp je wat ik bedoel? Dus op het moment dat ik hier tegenover jou zit, dan ben ik eigenlijk het directe bewijs dat er mensen voor mij waren. Want anders zou ik niet kunnen bestaan. Klopt. Snap je wat ik bedoel? En op het moment dat je zeg maar... je weet toch, net als Surinaamse mensen bijvoorbeeld in de jaren 70. Weet je, die thuis worden gekat, want ze komen naar Nederland. Snap je? Waar een hele andere cultuur heerst. Waar een hele andere... Ja. Weet je? Je wil niet weten hoeveel Surinamers mij hebben gezegd, neem je tanden niet, doe je haar kort, want je gaat geen werk vinden, et cetera. Weet je, like, het is hetzelfde met mijn vrouwtje. Weet je, mensen tegen haar zeiden van, ja, weet je kan je haar niet zo natuurlijk doen, want dan zie je er niet representatief uit. Begrijp je dat? Juist. Ik ben blij dat we in een generatie zijn gekomen ook in een tijdperk zijn gekomen waarin we daar gewoon lekker scheid aan hebben. En Ja.
Weet je, dat we ons niet meer laten vertellen Ja. wat de representatief En dat geldt niet eens alleen voor dat, weet je, maar dus voor ons, culturele uitingen. Mhm. Maar in het algemeen, ik zie ook genoeg mensen die met een tatoeage, met een oorbel, en et cetera, gewoon aan het werk kunnen. Zeker. En dan moet Ik dat, heb dat ook. dan moet dat ook voor ons kunnen. En wat ik soms wel eens vergeet, ik weet niet hoe jij daarin staat, is dat wij hebben nog niet echt lobbyisten namens ons. Dus bijvoorbeeld, als het over een hoofddoek gaat, dan begrijpen mensen het. Op een keppeltje, dan snappen mensen het. Ja. Maar als ik een capuchon op wil houden in de klas of zo, in school, Dan is het een probleem. Het ja, is maar ik inderdaad- voelde misschien al intuïtief aan van ik wil mijn haar bedekken, bijvoorbeeld. Zonder dat ik nog begreep Ja. wat mijn voorouders zeg maar deden. Hè? En Nee, of inderdaad, ze ook maar- hun haar bedekten of tulbanden droegen of noem maar op. Ja, man. Kijk, weet je wat het ook zeg maar is? Ja, hoe moet ik dat uitleggen? Ik heb ook altijd gezegd, weet je, als ik ergens ga werken, ik ga niks aan mezelf changen, snap je? Ik ga mijn Mhm. go-to TV's niet weghalen, ik ga mijn ringen niet weghalen, ik Mhm. ga mijn sieraden niet weghalen, ik ga mijn haar niet doen hoe, weet je? Ja, hoe hun het willen. Omdat, kijk, vooral zeg maar het culturele gedeelte van Suriname, Mhm. dat hoort gewoon bij ons, begrijp je? Dus op het Ja, ik moment ben er ook dat ik trots op. daarmee breek, zeg maar, om zeg maar de arbeidsmarkt bijvoorbeeld in dit geval te pleasen, Ja, ja, dat doe ik mezelf super tekort, man. ik hoor je, man. Ik ben het volledig mee eens. En dit geluid mag gewoon iets meer naar voren komen. Want je kan je tanden hebben, je kan doen wat je wil doen en gewoon succesvol zijn in wat je doet. Je hoeft niet. Uiteindelijk draait de wereld met ons mee. En niet wij met de wereld. Ik zeg altijd, we zijn trendsetters, we zijn leiders, geen volgers. En als je naar de geschiedenis kijkt, zul je dat ook zien. Ja, zeker. Weet je En wel? ik denk ook, zeg maar, dat het gewoon ook belangrijk is dat we niet... Kijk, en ik zeg je eerlijk, kijk, ik heb conservatieve kanten aan me, snap je? Want ik geloof nog steeds wel bijvoorbeeld met u praten, je weet toch? Dat Ja, ik zal nooit een oude persoon dan mij aanspreken met je. Vaak zelfs niet eens wanneer die gewoon zegt dat ik dat kan doen. ja, klopt. Weet je, maar dat is gewoon... Maar ik heb met dit soort dingen, kijk, uiteindelijk gaat het erom... kijk, ik werk zelf voor Iwis, snap je? Kan ik jouw klanten goed helpen? I can. Snap je? Oké. En dat doe ik ook. En Ja. uiteindelijk gaat het daarom. Snap je? Mhm. En we zijn, ja, vanuit dat conservatieve, vanuit dat, zijn we veel te veel aan gaan denken van, oh, als iemand tatoeages heeft, dan kan die dit niet. Of, Mhm. yo, it's not affecting your brain. Snap je wat ik bedoel? Maar waar komt dat vandaan bij jou? Is dat, ben je bijvoorbeeld religieus opgevoed? Is het christelijk? Hoe bedoel je, waar mijn gedachtegang in die zin? Nee, zeg maar, je hebt een conservatieve kant. Ja. Komt dat uit, bijvoorbeeld, heb je religie meegekregen van huis uit bijvoorbeeld, waarin dat... Ik heb wel religie meegekregen vanuit huis. Maar waar mijn conservatieve gedachtegang af en toe vandaan komt, want ik ben niet in alles conservatief, maar Mhm. in bepaalde dingen, Ik hoor je. is omdat ik eigenlijk zie dat het niet, of het laten vervallen van die conservatieve waarden eigenlijk geen goede impact heeft Ja, op de youth. ja, ik hoor je. Snap je? Ik begrijp je daarin. En kijk, ik ben er ook 100% zeker van dat het vervallen van die conservatieve waarden begint met hele kleine dingen. Snap je? Dus je hoeft geen u meer te zeggen, weet je, kinderen die bijvoorbeeld thuiskomen bij andere mensen mogen gewoon in de koelkast gaan, in de kastjes gaan. Ja, ik Ja, hoor bij je. mij thuis werkt dat zo. Nee, dat snap ik. Snap je? Dus eigenlijk gewoon beleefdheid, regels. Gewoon beleefdheid, Structuur. respect. Ja, Weet gewoon je, eigenlijk. en ook niet eens vanuit, vanuit de gedachte van ja, ik sta boven jou, maar vanuit menselijkheid, weet je? Ja. Vanuit Maar hoe, een bepaalde norm hoe we met elkaar dienen om te gaan. maar hoe kijk je dan naar de rol van religie? Als je kijkt naar de rol van... kijk, je hebt natuurlijk kolonialisme. De kerk heeft ook een rol gespeeld in het koloniseren. Heel erg. Maar ze hebben ook misschien bepaalde normen en waarden gebracht, waarvan je zegt dat dat zou eventueel goed kunnen werken voor de jeugd. Zeker. Dat zie je natuurlijk ook in Amerika, bijvoorbeeld de Nation of Islam. Die hebben natuurlijk ook bepaalde structuur en zo aangebracht, los van wat je er ook van vindt, hè. Ik denk dan bij mezelf, hè, stel dat je dan denkt, we gaan decoloniseren, we gaan terug naar de roots, ons voorouders deden, of het nou Winti was, of het nou voodoo was, of het nou een andere bepaalde shamanistische geloof was. Maar misschien is het goed om bij de conservatieve waarden te blijven, totdat je een vervanging hebt.
maar het al laten vallen zonder dat je weet wat er voor in de plaats komt. Misschien is dat, denk ik, is dat een beetje wat je bedoelt? Ja. Kijk, weet je wat het is? Het betekent niet lang leven de lol. Om het Nee, te nee, kerk- nee, zeker. Het betekent niet Als je- vrije seks bijvoorbeeld. Het betekent niet... Nee, eh, nee. Maar kijk, als je het bijvoorbeeld in een tijdlijn bekijkt, toch? Je had zeg maar, in de jaren 40 had je zeg maar de war in Europa. Weet je, heel Ja. Europa lag in puin. tuurlijk. Zeg maar, ik ken mensen en ik ben ook opgegroeid met mensen die zeg maar uit 1947 komen. Toch? En ik merk gewoon, kijk, ik kijk altijd heel erg ook naar hoe is hun generatie en waarom hebben zij bereikt wat ze hebben bereikt. Oké, ja. Snap ja, je? mooi. Er was bijvoorbeeld, ik had een keer een gesprek met die man en die man zei tegen mij, vandaag de dag willen wij kinderen zeg maar niet belasten, zeg maar. Weet je, in de zin van op het moment dat kinderen bijvoorbeeld naar school gaan, dan gaan we ze opbrengen. Weet je? Terwijl, kijk, hij zat bijvoorbeeld op de Technische Universiteit en hij woonde in Schiedam. Yo, het enige wat zijn ouders hem hebben gegeven is een fiets. Snap je? dat je- En of het maar- nou zomer was waarin in de zon de hele dag op je pan scheen, of dat het gewoon vroor. En vroeger vroor het echt hier. Hè. Die winters van nu stellen niks meer voor. Snap je? Ik hoor je. Gewoon fietsen. Ja, ja. Snap je wat ik bedoel? En ik denk zeg maar dat ook als je nu zeg maar kijkt naar hoe kinderen, hoe de mentale toughness van kinderen is zeg maar, dat is niet meer zo. Dus we worden eigenlijk een beetje verzwakt. Tuurlijk. Ja. Weet je, en ik zeg niet dat we nu massaal onze kinderen per fiets in de vrieskou naar school moeten gaan sturen. Maar ik zeg wel dat we heel erg kunnen gaan kijken naar waar zijn die waardes vervallen. Ja. En hoe kunnen we deze waardes Ja. erin brengen dat we toch een meer respectvolle en, Ja. en De pijngrens is zo verlaagd ja. dat het lijkt alsof je kan... Ik persoonlijk, hè. Ik ga het gewoon eerlijk zeggen. Tegenwoordig kan je niks meer zeggen. Nee. Er zijn mensen die deze uitspraak al racistisch vinden. Want ze zeggen, ja, maar dat zeggen mensen vaak als reactie op racisme. Van tegenwoordig kan je niks meer zeggen. Want wat wil je dan zeggen? Racistische dingen? Nee, dat wil ik niet zeggen. Maar ik wil wel het gesprek aan kunnen gaan. Zeker. En dat merk ik vaker. Het gaat om zoveel dingen. Weet je, ik heb bijvoorbeeld altijd mezelf ingezet tegen Zwarte Piet. Ja. Ik heb op een gegeven moment een documentaire gezien. Arnold Jan Scheer. Ja. Die heet Wild Geraas. Die heeft me iets anders laten denken. Niet dat ik in één keer niet meer tegen ben. Maar wel iets genuanceerder laten denken. Als ik dat uitspreek, word ik als racist weggezet. Terwijl ik denk van, hallo, ik snap jou. Kijk, en dat, Maar snap je de andere kant ook, weet je wel? weet je wat het is? We leven gewoon in een tijd waarin mensen heel erg in echo chambers leven. En ik vind het ook best wel zeg maar een zwaktebod. Dat zeg maar, je moet niet alleen maar kunnen discussiëren met mensen waarmee je het eens bent. Soms hoeven wij niet met elkaar eens te zijn, maar we kunnen Ja. er wel op een menselijke Ja. en een waardevolle manier over Dat praten. is de manier, wat dat zeg ik. Niet polariseren, maar verbinden. En Snap- dit is wat ik wil. En dat is waar het eigenlijk om gaat. Kijk, er zijn er zoveel dingen waarin mensen mijn mindset misschien als conservatief of whatever kunnen zien. Snap je wat ik bedoel? Maar ik ben ten eerste een persoon, ik kan mijzelf daarin altijd verwoorden. Maar als je zoveel mensen tegenwoordig, als je vraagt van ja, maar waarom ben jij hiervan overtuigd of waarom geloof je? Ze kunnen het niet eens antwoorden. Vaak zit er een wijsheid in. Zal ik een voorbeeld geven wat in de Surinaamse gemeenschap heel erg besproken wordt nu? Vooral ook onder de Hindoestaanse gemeenschap. Bijvoorbeeld dat de vrouwen, als ze ongesteld zijn, niet gaan koken. Ja. Dan wordt er gezegd, dat is vrouwenvriendelijk. Maar als je de wijsheden gaat onderzoeken, dan is het helemaal niet vrouwenvriendelijk, maar juist vrouwvriendelijk. Tuurlijk, want je ontlast haar. Je ontlast haar. Snap je? Maar die feministische brein, die kan dat niet... hoe zeg je dat? Can't comprehend. Precies. Ja. En dat vind ik focus me dan ook wel heel erg, vind ik dan op het stukje het bespreekbaar maken. Niet per se voor of tegen zijn, maar laten we eerst kijken, waar hebben we het precies over? Snap je? Je bent voor wat precies? Je bent tegen wat precies? Wat is het waar we het echt over hebben? Ja. Wat is de wijsheid achter? En ik heb het helemaal onderzocht. En volgens mij zit er echt een wijsheid in. Er is een wetenschappelijke wijsheid in dat dat zo is. Want als een vrouw gaat koken, of als een vrouw het tempel ingaat, dan mixt dat met de energie die daar aanwezig is in een tempel bijvoorbeeld. Of met de beelden en zo. Het is ook niet voor niets dat je Is het? lichaam zich van iets ontdoet. Een vrouw is een goddess. Snap je? Dus als je gaat bidden naar dat beeld, als hindoe bijvoorbeeld, dan bid je eigenlijk naar de vrouw. Dus daarom is het fijn als ze even niet aanwezig is. Want anders, weet je, zij staat hoger dan... Juist omdat ze zo hoog staat. Dat is eigenlijk wat ik wil zeggen. Dus Ja, maar ik denk sowieso dat... feminisme en spiritualiteit kan samengaan. Religie of spiritualiteit en wetenschap kan samengaan.
Maar al die hokjes denken, dat is waar ik in principe mijn licht op laat schijnen. Van, we hebben het vaak over hetzelfde. Ja, zeker. Maar ik denk ook wel dat... ja, feminisme voor mij... Het is zeg maar een doorgeslagen iets. Weet je, ik heb niet meer het gevoel dat feminisme echt over iets heel menselijks gaat, zeg maar, weet je. Ja. En als je zeg maar naar de golven van het feminisme kijkt, eerste golf en de tweede golf, weet je, dat ging meer over zeg maar dat een vrouw een keuze kan hebben in hoe ze haar leven leeft. Weet je, dus dat Ja. het niet zeg maar bij haar geboorte al vaststaat van oké, ze wordt een huisvrouw en ze gaat trouwen en ze gaat voor haar gezin zorgen. Maar dat Ja. ze een keuze heeft van als ik het wil, Juist. zou ik er ook voor kunnen kiezen om bijvoorbeeld carrière na te jagen. Snap je wat ik bedoel? Maar als je zeg maar vandaag de dag op, weet ik veel, TikTok of Threads of whatever, de gemiddelde feminist hoort praten, dan zie je niks meer daarvan Ja. terug. Maar welke belangen diende het ook, weet je wel? Dat vrouwen dan mochten gaan werken, zeg maar. Wie komt dat beter uit? De vrouwen of de bedrijven die daarvan De profiteren? Belastingdienst. Precies, dus nee, maar dat is het. Ik zeg altijd, vroeger wilden vrouwen gaan werken. Ze mochten gaan werken. Maar tegenwoordig moet je gaan werken, anders red je het niet meer. Keus weer, snap je? Ja, En Ja. ging het niet erover dat de vrouw een keuze had? precies. Er is geen keus meer. Er is geen Je keuze. moet nu wel. Je moet, want met één inkomen ga je niet meer werken. Om dan je kunt te dumpen bij een opvang. En bij die opvang gebeuren allerlei dingen. Je ziet al die schandalen die naar buiten komen. Dan de mishandeling hier, een verkrachting. Ja, weet je, kijk, en ik denk zeg maar dat hier komt ook weer mijn de zaak is conservatieve mindset daarin weer terug. Wat voor invloed heeft uiteindelijk dit hele ding op het gezin gehad? Snap je wat ik bedoel? Op het, zeg maar, op het nucleaire gezin. Nou ja, het gezin is uit elkaar gevallen. Het gezin De is vrouw- uit de elkaar vrouw- gevallen. De man is uit huis verjaagd. Als je nu kijkt, weet je, vroeger. En dat is ook iets waarom ik denk dat mensen ook meer dingen moeten onderzoeken. Kijk, dit is even een heel controversieel onderwerp. Maar bijvoorbeeld in Nazi-Duitsland Ja. werden vrouwen of gezinnen werden zeg maar beloond als ze meerdere kinderen produceerden. Snap je? Nu worden vrouwen beloond op het moment dat ze kinderen alleen opvoeden. Snap je wat ik bedoel? Juist. Dus met elk kind wat jij op de wereld zet, Ja. zolang je geen man hebt, krijg je meer uitkering bij. Dat is crazy om te zeggen, maar dat is gewoon de feiten. Dit is wat je nu zegt. Als je dit lang blijft doen, dan wordt dat de norm. Dat is het al. Mensen die worden dan zo gevormd eigenlijk dat hun normaal is. En als je dat een aantal generaties doet, dat is ongelooflijk hoe groot die schade is. Ja. En ik denk dat men dat echt onderschat. Ze hebben het nu wel over generationeel trauma, maar ik denk dat we daar de volgende keer over moeten hebben. Ja. Wat zou jij, tenminste, want je bent altijd nog welkom voor een volgende deel als je dat zou willen. Ja, zeker man. Dus daar kunnen we zo nog even afkamer over praten. Wat is nog iets wat je echt wil meegeven, waarvan je echt zegt van, dit wil ik nog even vertellen, dit wil je nog even kwijt en... Ja, Ik denk dat zeg maar het allerbelangrijkste wat wij als mensen in ons moeten houden, is dat we moeten proberen om elke ochtend te bewegen vanuit liefde. Snap je? Vanuit oprecht het beste voor jezelf en je omgeving willen. Snap je wat ik bedoel? Het oprecht het beste willen voor de mensen die in jouw directe omgeving zijn ook, weet je, bijvoorbeeld. En dat zit hem in kleine dingen. Als ik bijvoorbeeld 's ochtends ga werken, ik ga niet uit huis zonder mijn vrouw een kus te geven, snap je? Ja, Ik ga niet, zeg maar, ja, hoe moet ik het zeggen? Elke opportunity die je hebt, gebruik die om op te bouwen en niet om destructief te zijn. Snap je? Dat is gewoon iets wat ik denk wel, wat mij ook persoonlijk wel echt geholpen heeft om in het leven te staan waar ik vandaag sta. Juist. zeg maar. Je hebt echt het besef van, het kan de laatste keer zijn. Zeker. Dat ook, maar niet eens alleen dat, maar gewoon dat het op een gegeven moment gewoon een norm wordt. Snap je? Want vanuit oké. liefde bouw je dingen. Snap je? Ja, ik hoor En je. dan gaat het niet Mooi. per se erom van, misschien zie ik jou bijvoorbeeld na deze dag niet meer. Maar het is goed om als wij dadelijk onze wegen scheiden om een juist gevoel over elkaar te hebben. Ja, ik hoor je. Je weet toch,
het is goed voor jou en voor mij. Je weet ook op het moment dat als ik dadelijk wegga, weet je, Mhm. dat is hoe je me uitnodigt voor de volgende keer dat ik me uitgenodigd voel en dat ik me, weet je, welkom voel. En Juist. weet je, in plaats van lijkt dat negatieve wat we vandaag Ja, ja, heel ja, ja. vaak etaleren naar ons Ja. zelf en naar de rest van de wereld. Gooi. Weet je, ik ben de voorstander van, of tenminste, ik geloof heel erg in love attraction. Wet van aantrekkingskracht. Ja, zeker. Daarom zit je hier vandaag. Daarom zit ik hier vandaag. Ja. Ik wil je bedanken voor je komst. Dankjewel man dat ik hier mocht Echt zijn. enorm bedankt. En waar kunnen de mensen jou vinden? Wat zijn je socials? Socials, ik ben echt het meest actief op Instagram. Ronnie Astro, dus Ronnie met een IE, lage streep, Astro, zo schrijven het. Check me daar en enjoy the music man. Yes. En hier staat, zijn nog meer iets, zoeken nog MC's, zangeressen, zangers? En ze kunnen zich altijd even in mijn inbox melden. Yes, en dan kunnen we altijd kijken wat we kunnen doen. Oké. Stuur de jongen een bericht en Yes. dan gaan we kijken. Thanks voor het kijken, thanks voor het luisteren. En tot de volgende. Tot next time. Peace. Bedankt voor het kijken en luisteren. Jouw support betekent alles voor ons. Vergeet niet te liken, te delen en je te abonneren. Zo mis je nooit een nieuwe aflevering. Zo mis je nooit een nieuwe aflevering. Voor al het nieuws, volg ons op social media via Home Access. We staan open voor samenwerkingen en zakelijk